Oké, ik weet niet wat er is gebeurd, maar Giel heeft deze isolatiekamer laten maken. En het is niet zomaar een isolatiekamer, er zitten ook allemaal camera's in, zoals je kan zien. En deze isolatiekamer is dus letterlijk achter mijn huis gebouwd. Ik heb echt geen flauw idee. Ik weet alleen dat Giel dit sowieso heeft gedaan. Wie moet dit anders hebben gedaan? Dus laat ik gelijk naar Giel toe gaan om eens even te kijken waarom die dit heeft gedaan. Daar staat dat paarse huis. Giel heeft dit sowieso gebouwd. Giel, ik loop gewoon naar binnen. Ik loop gewoon via de garage naar binnen. Ik was bij de voordeur deze keer. Jongen. Ja. Waarom kom je altijd door de voordeur en dan nu niet? En dan loop ik nu een keer naar de voordeur en dan... maar niet uit. Omdat jij blijkbaar een isolatiekamer achter mijn huis hebt gebouwd. Ik weet wel dat jij het hebt gedaan. Isolatiekamer achter jouw huis hebt gebouwd. Waar heb jij nou weer over? Oh, dit is altijd weer zo typisch. Ha, grapje. Tuurlijk heb ik een isolatiekamer achter jouw huis gebouwd, Bik. Want ik ben zelf... Waarom zou je dat doen? Nou, je weet toch nog wel toen je mijn leven begraven hebt hier zo in de achtertuin? Dat wilde je zelf, hè? Laten we daar even voor stellen. Dat is een challenge die jij mij hebt gegeven, meneer. Kom op. Ja, maar uiteindelijk koos jij ervoor om erin te gaan zitten. En dat is waarom jij er vandaag uiteindelijk zelf voor gaat kiezen om zo'nzelfde challenge aan te gaan. Maar vandaag is dat in een isolatiekamer. En het wordt superleuk. Dat heb ik veel dingen voorbereid. Dit wordt geweldig. Ik ga niet zomaar in een... Jij kreeg 5 diamonds. Het waren je eigen diamonds, maar dat maakt niet uit. Jij krijgt nu ook echt van mij 5 diamonds, Mick. Oké, dus als ik gewoon in die isolatiekamer ga zitten. Ja. Gewoon even 1 seconde en dan ga ik weer uit. 1 seconde maar. Nee, ho, Mick. Jij moet 24 uur in de isolatiekamer blijven. Anders dan telt het niet. Ik kan dit easy. Dit is sowieso ook veel makkelijker dan onder de grond zitten. Je hebt gewoon lampen in de isolatiekamer en alles erop en eraan. Ja. Oh, je bent er al geweest of wat? Ja, hij staat achter mijn huis. Ik zag dat er wel licht bij zat. Ik heb geen idee wat voor nare dingen daar nog allemaal gaan gebeuren, hé. Pro, kom eens. Heb je zin in een beetje lol of niet? Je zit je vast heel erg te vervelen hier binnen. Bro, die zit zeker wel zin in wat lol, ja. Jij zit toch alleen maar in die postkantoor, hè? Ik hou van mijn werk. Bro, je weet toch nog wel hoe jullie mij super erg hebben lastiggevallen toen ik levend begraven was? Oh, dat was echt een hele leuke dag. Ik wil vandaag ook zo'n leuke dag. En daarom heb ik deze keer een challenge voor Mick bedacht. Hij gaat in een isolatiekamer. Ga je ook? Ja, isolatiekamer. Hallo, hallo. Hoe is mijn pakketje al binnen van de dirt? Noep, hoe vaak moet ik het nou nog zeggen? Dirt komt niet via pakketjes binnen. Dat komt gewoon in je brievenbus. Je hakt het weg. Dat kan ook. Maar dirt kijk eens hier. Te vinden. Hier is dirt. Nee, dat is gras. Nou, kijk, hak het dan. Kijk. Oh, ja. Jongens, ik zweer het je. Noob is echt 90% van mijn business hier. Want hij komt alleen maar klaar op zijn deur. Terwijl ik al 10 keer heb uitgelegd dat het gewoon is een brief. Hé, jongens, ik wil in de isolatiekamer. Want anders duurt die 24 uur wel heel lang. Kom op. We gaan het doen. Opschieten. Ik ga met jullie mee. Mag ik van iemand wat eten, zodat ik wel een beetje overleef daar? Nee, dat mag niet. Heb ik eten gekregen in die doodskist? Dacht het niet. Kom op. We hebben zelfs lopen barbecue toen boven jouw hoofd. Oh ja. Dat was echt wel een leuke video. Ik weet niet waarom ik dit ga doen. Wat is dit, jongens? Die moet er niet in gaan. Moet ik hier niet in? Nee. Dit is mijn chat. Ja, ik ga al naar binnen. En de 24 uur is gestart. Hé, niet doen, jongens. Ik kan eruit. Niet zo stoer doen. Nee. Stop eens. Ja, oké. Je wilt toch een rol hebben of niet, Noob? Wat moet ik hier nou gaan doen? Geen idee. Waarom? Lekker zitten of zo. Oh, hier liggen allemaal camera's. Hé, jongens, heeft iemand blokken? Ik vind dat Mick nog niet zoveel van de buitenwereld kan zien. Dit ga je niet menen, Giel. Nee. Ik plaats hem eventjes helemaal dicht. Nee. We moeten meer dicht hebben. Misschien kunnen we de pressure plates eventjes weg. Oh, zo dat heb je mooi gemaakt. Ja, wel hè. En Mick, is het een beetje leuk daarbinnen? Hè, horen jullie mij nog? Hallo? Ja, nog een beetje. Oh, fijn dat je met dirt hebt gedaan. Dat is wel fijn. Dat vind ik ook. Ja, dat vind ik ook fijn. Het is hier opeens een stukje donkerder. Mick is in de ruimte. Dit is helemaal top, joh. Kijk hem dan. Zit jij nou op de camera te kijken? Ja, ik zit op de camera te kijken, ja. Je Welke? Zit hier even lekker binnen. Welke camera? De bovenste. In het midden. Deze? Ja, die ja. Ja, hallo Mick. Wegwezen! Giel. Ja? Giel, heb je toevallig ook iets leuks dat we kunnen doen? Want ja, hij zit nou opgesloten, maar we moeten wel een beetje kunnen treiteren, hè? Dat is wel leuk. Ja, precies. Nee, ik dacht, omdat Mick al mijn diamonds heeft gestolen, terwijl dat ik levend begraven was. Laten we eens eventjes in Mick zijn huis gaan kijken. Ja, laten we kijken! Oké. Doei Mick, succes daar. Wat hoor ik nou allemaal? Helemaal niks!
Oh, ik word hier echt helemaal gek. Ook al die camera's, ik heb echt nul privacy, zeg maar. Zelfs een camera hierboven, dit is echt een hele rare camera. Hoorde ik nou iets dat ze nou in mijn huis zijn aan het kijken? Ik heb echt geen idee. Dadelijk doet Giel hetzelfde, maar volgens mij heb ik niet eens 5 diamonds in mijn huis. Volgens mij heb ik niet 5 diamonds, dus ik denk dat hij de 5... Hij kan niet mijn diamonds jatten, want ik heb niet al mijn diamonds in mijn huis. Dus ik ga sowieso diamonds hieraan verdienen. Dat is één ding wat zeker is. Ik ga niet dezelfde fouten maken als Giel. En als ik echt wil ontsnappen, heb ik altijd deze pickaxe nog. Stel je voor, ze laten mij niet vrij. Oké, jongens, naar binnen. Eens even kijken. Weet iemand waar ik zijn diamonds opslaat? Nee, eigenlijk niet. Dat is wel lekker veel vlees. Ik pak wel even wat vlees hier zo van. Maar dit is hondenvoedsel. Oh, ik ga hier dit lekkere kippetjes eventjes lekker meenemen, denk ik. Oh, yummy. Lekker hoor. Mick zijn geheime chest. Hij moet een geheime chest hebben. Kijk wat ik heb. Wat is Mick van Maniac? Hij heeft gewoon in zijn koelkast 2 dynamiet liggen. Nee, echt? Oh ja. Wat? Ja, dan moet je wel beter koel bewaren dan warm bewaren natuurlijk. Ja, dat klopt. Maar hey, laten we die TNT meenemen. Misschien kunnen we daar dadelijk nog wel iets leuks mee in deze challenge. Oké, eens even kijken. Wat hebben we hier? Daar, hij heeft zijn autosleutel erin zitten. Is een autosleutel? Oh. Kijk eens wat ik gevonden heb, jongens. Oh, nee. Oh, niet op mij, niet op mij. Niet op iemand richten, Noob. Niet op iemand richten, doe normaal. Weet je wat het is? Leg die kruisboog neer. Dat is een kruisboog. Maar die gaat zo normaal, man. Kijk, dadelijk schiet ik hem door het raam. Ik heb hem nou hier door het raam heen geschoten. Of zat het gat er al in? Ik weet het niet. Het tocht een beetje. Dat ging echt recht langs mijn gezicht af, Noob. Sorry. Doe dat nooit meer. Oh. Eens eventjes kijken. Wat hebben we hier allemaal? Ja, hier kunnen we niet echt iets mee, hè? Oh, wacht. Waar staat zijn auto? Pak deze toeter. Dan kun je Mick mee vervelen dadelijk. Dat is leuk. Jongens, wat gaan we doen? Gaan we hier... Wat is dit dan? Huh? Ja, wat heb jij gevonden? Ik zie dit nou. En misschien dat er hieronder helemaal iets zit of zo. Ik heb geen idee. Gaan we allemaal naar beneden? Ja, ik weet het niet. Misschien zit er hier wel iets heel erg waardevols van Mick of zo. Ja, dit is wel een hele... Hij heeft hier ook gewoon iron niet. Maar waarom moet dit zo lang zijn? Het gaat zo sloom. Ik denk niet dat hij hier waardevolle spullen opslaat. Want dan zou het dus elke keer 20.000 minuten duren voordat hij eindelijk beneden is. Ja, dit gaat echt heel diep. Wel, Ja, dit is niet normaal. Okay, zijn we er? Oké, we zijn er. Hallo? Is het niet gewoon een mine? Hallo? Het is gewoon een mine! Ik zie hier wel een daar staan allemaal trappetjes. Ja, allemaal trappetjes. Misschien dat hier wat zit. Ik weet het echt niet. Het is wel allemaal goud, jongens! Goud! Wat is dit nou weer voor een rare plek, joh? Ja, ik weet het niet. Is dit niet gewoon een mine van hem? Is hij hier niet gewoon aan het minen? Ja, dat zou kunnen. Dat zou kunnen, inderdaad. Maar laten we eens eventjes een klein stukje verder kijken. Dit zijn torches. Au! Ja, volgens mij is dit echt gewoon een mine. Nou laten we maar weer snel teruggaan naar boven dan. Oh, ik zweer het je. Ik zit hier nu al een paar uur in. En ik weet niet wat ze allemaal aan het doen zijn. Maar ik verveel me kapot. Je kan hier letterlijk niks doen. Misschien heb ik wat in mijn inventory wat een beetje leuk is. Ik heb paintings. Oh, ik zou hier in principe zo... Kijk eens aan. Gewoon mooi. Kijk, dat ziet er dan toch alweer wel vrolijker uit. Giel heeft niet mijn inventory leeg. Ik weet niet trouwens of dit er echt daadwerkelijk vrolijker uitziet. Ik vind deze schilderij er wel vrolijker uitzien. Kijk, en hier kan ik er nog één. Kijk, dan is het tenminste een beetje kleur. Ik hoop dat dit mag, tenminste. Even kijken. Zijn er nog meer dingen in mijn inventory die ik heb dat ik iets kan doen? Ik heb een stoel. Ik kan in principe zo... Kijk, dan kan ik op zijn minst zitten. Dat is ook wel fijn. A few moments later. Mick, hoe gaat het met jou naar binnen? Ja, kijk zelf maar. Kijk zelf maar. Mick, hoe heb je al deze spullen bij? Hoe kan dit nou weer? Ja, jij hebt mijn inventory niet leeggemaakt, Giel. Dus ik zit hier wel lekker. Dom inderdaad. Wat heeft hij allemaal? Op deze manier gaat hij het zo... jongens, we moeten hier iets aan doen. Jongens, laten we eventjes hier zo... Kijk trouwens zelf maar even. Hey, jongens! Ik heb jullie zo gemist. Kijk maar even wat er aan de hand is hier binnen. Dit kan echt niet. Dit is geen challenge op deze manier. Oh, nee, dit is... Ik kan dit niet goed zien. Noob, wat ben jij nou aan het doen? Hallo, Mick. Hallo, Giel. Ik kom heel eventjes langs om eventjes wat spulletjes mee te nemen van jou. Want dit niet is doen. Niet de bedoeling. Hoppakee, zo, hoppa. Zo. Jongens, doen jullie even de deur open? Nee. Noob, zullen we anders gewoon weggaan? Jongens, dit is niet eerlijk. Dit is niet eerlijk. Zullen we dit neerzetten? Dan gaan we gewoon weg. Deur open. Dan gaan we Giel zijn kamer kijken. Oké, nou doen we dat. Zo. Nee, dat mag niet. Ga er terug in. Oké. Hey, doe eens eventjes normaal, Mick. Ik doe helemaal niks. Oké, jongens, jullie moeten mij even doorheen laten. Kom op, doe het even. Ja. Hup, snel. Oké. Ja, ik blijf er echt wel in, hoor. Ik wil deze challenge winnen. Ja.
geloof er helemaal niks ik heb van. Nog, ik heb nog twee schilderijen, zo. Oh, hij heeft nog meer schilderijen. Nou ja, maakt niet uit. Twee schilderijen. Heb je nou niet gekeken wat hij nou verder in zijn dingen heeft? Jij bent echt een domme Giel. Ik ben ook dom. Ik weet het. Ik kon er niks aan doen, oké? Nou, jongens, het is bijna avond. Laten we anders gewoon even lekker naar huis gaan. En dan laten we Mick even lekker Nee, blijf hier. Is dat een idee? Blijf hier. Ja, we gaan doen. Oké, nou, doei Mick. Laten maar. Doei. Oké, dit wordt echt de allermoeilijkste nacht ooit. Als het tenminste donker is. Ik zag net nog wel een beetje licht eruit komen. Maar ik heb geen idee hoe laat het is. Zeg maar, je hebt helemaal geen tijdsbesef. Want ja, alles is afgesloten. Ik zie alleen maar die camera's en eigenlijk een witte ruimte. Dus geen idee of het nu zeg maar ochtend is, avond is, middag is. Ik heb echt geen flauw idee. Ik denk dat ik hier maar gewoon op de grond ga slapen. Giel heeft me niet eens een bed gegund. Oh, en ik heb ook echt... waarom heb ik nou geen bed mee? Dat was echt wel heel slim geweest van mij als ik een bed mee had genomen. Nou, oké, dan wordt het hier maar in het hoekje proberen te slapen. Giel? Giel, ben je hier? Waar ben je? Ik kom naar boven. Ik ben hier boven. Wat is er? Het is nog helemaal geen ochtendfoto. Nee, het is nacht. Nee, ik ben gewoon even je huis binnengelopen. Ik had een leuk ideetje. Oh, het is nacht. Wat is je leuk ideetje? Mick is waarschijnlijk aan het slapen. Laten we Mick gaan treiteren. Ja, Zullen we hem anders even lekker wakker houden? Dat is een heel erg goed idee, bro. Oké. Waar is de doep? Is die thuis, denk je? Of heb je die ook al wakker gemaakt? Nee, die heb ik nog niet wakker gemaakt. Jouw huis is dichterbij. Okay. Dus we gaan lekker langs naar de doep. Oké, dit is echt een fantastisch idee. Laten we hem wakker maken, inderdaad. Doep! Hallo! Doobie! Hey! Doobie! Hey, jongens! Doobie! Oh, hallo! Hey. Hallo! Kom mee naar buiten, kom mee naar buiten. Het is helemaal midden in de nacht, jongens. Ja, we gaan Mick wakker maken, want de challenge moet niet leuk worden, oké? Dus laten we dat gewoon doen. Oké, dit is niet leuk. Hé, je bent zelf niet leuk. Hier. Waarom kan ik jou niet raken? Hoe kan ik jou niet raken? Jongens, stil. We moeten hem niet te vroeg wakker maken. Oké. Laten we dichterbij komen. Zijn op zijn huis gaan staan en dan super gaat schreeuwen. Ja, dat kunnen we doen. Ja, dat gaan we doen. Oké. Zo. Even kijken. Zo. Oké, klaar? Kun je dit niet weghakken? Ik ga even zijn reactie kijken. Kun je hier niet iets weghakken in het dak of zo, dat die ons kon zien? Oh ja, dat is goed. Laten we deze lamp weghakken zo. Oké, ben je klaar, Giel? Ja. Mick, wakker worden! Mick, wakker worden! Noob, wat doe jij nou weer? Noob. Ja, jij hebt de pot gehakt. Ik wil ook helemaal niet invallen. Jongens. Noob. Laat me eruit! Oké, mag de Noob wel weg? Ik ben hier liever alleen. Giel, misschien kunnen we beter de Noob daar gewoon Nee, dat maakt het challenge wel een heel stuk moeilijker. Nee, ik wil stoppen. Ik wil stoppen dan. Nee, Mick. Hé, luister. Als ik had willen stoppen tijdens het leven begraven, had je me dat dan uitgelaten? Ja, tuurlijk. Dan kost het je geen diamonds. Wat denk jij, bro? Oh ja, als je geen diamonds kwijt wil raken, dan kun je me nou eruit laten, ja. Nee, oké. Ik probeer het nog wel even. Oké, nou, maar nu wel met een Noob samen. Dus veel succes. Laten we dit ook even dichtmaken weer. Jongens, hou eruit! Dan wordt het echt pikken donker. We hebben nou geen lampen. Ja, succes. Slaap lekker. Dat is echt het lastige van de challenge nu. Helaas, sorry. Je maakt hem niet eens dicht. Nee, ik ben nog bezig. Zijn echt dom, hè, zei. Doei, jongens. Noob, slaap lekker. Luister. Noob, je mag... Noob, ik heb één opdracht voor jou. Als jij eventjes heel erg vervelend doet, zo vervelend mogelijk, laat ik je over een uurtje eruit. En dan krijg je wat durft. Anders duurt het nog heel lang, hoor. Hoeveel uur moeten we nog? Dat gaat je helemaal niks aan. Dat is een beetje... ik kan je slaan. Ja, ik kan ook slaan. Nou, kom op. Hier, hoppakee. Dicht. Ik zie niks meer. Ik zie ook helemaal niks. Kom, Giel, wij gaan. Ja, oké. Doei. Noob, succes, hè. Stel ons niet teleur. Ja, succes. Of ik, hè. Noob, waarom ben je nou... Ik zie jou niet eens, Noob. Waar ben je? Het is hier ook veel te donker. Wacht, heb ik niks. Heb jij niks in je inventory met een licht? Ik heb een kip. Een kip heb je. Waarom heb je niet toevallig toortjes bij? Ik heb dit. Konden we hier niet? Dit heb ik van de glasjes kapot gemaakt. Kijk, daar wacht, ik heb die crafting table. Wow, heb ja. ik nog? Ja. Kijk, dan doen we zo. Nee, dat kan niet. Hoe maak je zo'n prismarine blok? Ik weet het niet. Maar die was van de lamp kapot gemaakt. Ja, ik dacht misschien op deze manier. Oh, ik zie helemaal niks. Geen hand voor ogen. Nee, ik zie ook helemaal niks, Noob. Hoe heb je dit kunnen overleven zo lang al? Nou, normaal was er licht en nu opeens niet meer. Oh, nee. Maar kunnen de camera's ons ook daar niet zien? Gaan we onder... Oh, nee. Ik heb geen idee of de camera's ons kunnen zien. Ik weet ook niet hoe lang deze nacht duurt. Ik denk wel dat dit extra lekker slaapt. Dus Noob, wel trusten. Oké, dan gaan we in de hoek slapen ook. Jij kan wel slapen, toch, in de hoek? Ik slaap hier in de hoek, Noob. Maar het is wel hard beton. Noob, kan je even je mond houden? Dan gaan we slapen, ja? Ja, maar Mick. Nee, Noob. Ja, maar Mick. Slaap je al? Nee, ja.
Ik slaap al. Slaap je al? Oh, dat is ja, raar ik slaap. Dat je praat in slaap. Ja, ik praat vaak in mijn slaap. Waarom ik? Vind jij kleurstad ook zo leuk? Waar is die deur? Waar is die deur? Mick? Ik heb een pickaxe. Ik ga je gewoon weg. Nee, ik ga je gewoon weg. Mick. Ik ga weg. Ik heb verloren. Ik heb verloren. Waar zijn jullie? Mick. Ze zijn hier niet eens. Hallo? Ja, ik heb verloren. Wat, ben je er nou uit? Ik heb verloren. Ik word helemaal gek. Nee. Hoezo? Alleen omdat de Noob erbij zat. Oh, dat was een slaap goede je zin. Dankjewel, Noob. Slaap je al? Slaap je al? Jij wint de diamonds nu. Ik heb gewonnen. Jij wint de diamonds. Noob, je hebt het verdiend. Alsjeblieft. Hoezo? Dit zijn 5 diamonds. Mick, het was maar 1 dagje. Hoe kun je het niet eens 1 dagje volhouden? Slaap je al? Slaap je al? Slaap je al? Dat zegt hij de hele tijd. En ik vroeg of het leuk was in Kleurstad. En ik vroeg wat je allemaal leuke dingen ging doen. Maar hij werd helemaal gek voor mij. Ja, ik snap het niet. De Noob is hartstikke aardig, man. Ja, joh. Ja, hij is ook heel aardig, maar... En ik heb nou wel een diamond. Moet je kijken. Die is van mij. Ja. Oh ja. Dank je. Oh. Dankjewel. Noob, wat doe je nou dom? Ja, je krijgt er niet nog één. Vond je dit nou een leuke video? Doe dan even een duimpje omhoog. Wil je nou zien wat er in de vorige spawn gebeurde? Klik dan even hier. En ik zeg zoals altijd, Mick out.